Zit ik nou wel best wat in, jongen? Ja, weer man. Nou, wat leuk. Dat je hem dit zo doet. De bewoners van Dokkerheim waren verrast met Dwaskes Vogelvoer, terug leerlingen van Pro Dokkum. Ik vind het hartstikke leuk. Ik vind zo de band het zo toch op deze manier leuk om het contact met jaren, met de ouderen. Dat vind ik wel heel bijzonder. Dat vind ik wel een hele goede ding. Vogeltjes met hak wat in de winter. Het Vogelvoer wie beschikbaar steld door ondernemer Richard Wiersma. Nou, ik zit altijd wel protten in de partijhandel, in het strooivoer. En ik heb nou een hele grote partij gekocht. Ik denk, dit is ook wel leuk voor orenmeisjes. Ik wil eerst een code rood, want we er net in de deur uit. En ik denk, protemeisjes zit al in. En ik vind andere meisjes altijd wel gezellig. Dus ik denk, dan mag wat betekenen dat we de douanedeel kennen. Ik heb dit gekregen van een meneer. Die wou wat goeds doen voor de oudere mensen. Het is voor een goed doel. Ja. Via kwam Pro Dokkum in beeld, die het graag meewerkje wonen aan de actie. Ze behandelen namelijk deze week het thema wenjen. En dat sluit goed aan, vindt de squallen. Het is een win-win situatie voor onze leerlingen natuurlijk ook fantastisch om langs de deuren te gaan, een praatje te moeten doen. En dat is een drempel. En daar leren ze soms meer van dan in het klaslokaal. Wat vind je van de actie om te doen? Wel leuk. Waarom dan? Om mensen blij te maken en zo. Richard Wiersma is zelfs bij een soort mensen bekend van de ludieke filmpjes en winacties die er pleegt op social media. Meisken, goeiedag, wat ben je jongen bij RTV NOF? Ik ga hier even met een meisje aan de tafel, die zullen even wat vragen stellen. Ik had vorig jaar een keer een film maken waarin ik mezelf liet zien in mijn bedrijf. En dat sloeg wel aardig aan. Ik denk van nou, dan doe ik er ook een winactie aan vast. En daar moest een winnaar uit voortkomen. Ik denk nou ja, winactie notaris. Dus daar had ik een typje betocht, notaris. Ja, beste meisjes, goeiedag even. Daar zit ik even met een notaris. Je hebt zo wel denken, Richard die speelt de notaris. Valt daar even aan, hè? Het gebeurt altijd spontaan, er zit nergens een script achter. En ja, je bent gewoon, je laat er wat over zien dan wat de mensen gewend binnen. Op social media is het een protte, als je wat in een strenkje op je bit zal lezen. En ik beljacht je eigenlijk de andere kant. Buitengewoon. Buitengewoon mooi. Hè? Buitengewoon goed.